Ik ga je een aantal vragen stellen en als je dat kunt, beantwoord ze dan met volledige eerlijkheid. Als je vandaag geen plek had om te wonen, wie zou je dan een plek in zijn of haar huis geven? Als je midden in de nacht ergens verdwaald zou raken, wie zou dan op elk uur van de dag opstaan om jou te gaan zoeken? Als je ziek zou worden, wie zou je dan op welk tijdstip dan ook in het ziekenhuis bezoeken? Als je dringend met iemand moest praten, wie zou je dan steunen en naar je luisteren? En als je niets te eten had, wie zou dan bereid zijn om brood met jou te delen? Zoals je zult merken, worden vriendschappen niet bepaald door het aantal mensen die je volgt of je als vriend hebben toegevoegd op sociale media, maar door mensen die er voor je zijn wanneer je ze het hardst nodig hebt. Ga niet om met mensen die alleen in de goede tijden bij je zijn. Want echte vrienden, die zijn er voor jou in goede, slechte en de slechtste tijden. Soms is minder meer. Geloof me. Gewoon. Vindt